zondag 18 augustus 2024. Looptraining op de weg, Uden, bijna voor Uden. Waarom kijk ik daarheen? Dan ga ik slecht lopen daar, hè? Dat is de Kuiperdijk. Soms kijk ik vanaf de Kuiperdijk ook deze kant op. Zoals in eerdere video's kunnen zien. En de drukte, niet op mijn werk, maar wel privé en een ander dingetje moeten doen in de rondte van huis. En dat was dinsdag ook te warm, dus ik heb alleen woensdag getraind. Zo'n pet op je hoofd is wel lekker hoor. Zeker als je je ogen met geopereerd. Ogen zijn gevoelig voor zonlicht. Dan je aangenaam zijn. Dat was 2 jaar geleden ook met mijn linkeroog. Dus ik weet waar ik over praat. Ha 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 ha
Kilometer zit erop van 5, nog 4 te gaan. Deze wel, die belt. Dat ga je weer rennen. Dacht ik eerst wel. Ha ha ha.
Supporters. Ik dacht dat was schuw. Ja, camera zit er nog. Een flesje moet ook nog, het water. Nou, deze supporters zijn er. Ik denk die anderen daar ook. Twee weken geleden gelopen naar de Bergasseberg. Toen ben ik via deze weg terug naar huis gegaan. Heb ik even stilgestaan. Want dat was zo heerlijk stil. Heb ik even genoten van de stilte. Omdat het kan. Nog steeds in Nederland. Ja, zo. Hallo. Twee kilometer gehad van de vijf. Of drie tranen. Daar zijn de Bergse bergen. Ha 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 ha
Nou, daar liepen we net. Laagburgweg. Kijk, dus hier zo. Gelopen van de 5. Nog 2 te gaan. Christmas.
Rechtsaf, de Zoutstraat ook. Hier even lekker in schaduw. Ruim een kilometer nog.
200 meter.
Hier is af, woon het zacht op. Honderd meter. Oh ja. Zo. Ja. Was wel lekker. Ja. Hé, hey, lekker even gelopen. Nou, hé, hey, het was wel een beetje warm, maar het was te doen met die wind erbij. En af en toe in de schaduw lopen. Hé, hey, denk ik dat doen bij me. Juist. Lekker. Nou, ik zeg. De mazzel, het was volgende week, laatste training voor de vakantie. En morgen ga ik nog naar de grote beel en uiteraard terug naar huis. Maak weer een mooi verslag van en kijk op de weg. In ieder geval de mazzel dus, doei doei.